site. Ik ben bijna bij de havendienst nu. En volgens mij zie ik hem al staan. Goedemorgen. Ik ben David. Hoi, ik ben Sanne. Ja, ik heb gehoord dat ik bij jou hier een afspraak had. Maar ik heb geen flauw idee wat we gaan doen, eerlijk gezegd. Wij gaan vandaag vliegtuigen parkeren door middel van marshalling. Oh my god, wat vet. Deze bordjes die krijg je zo van mij. Dit is ook heel belangrijk. Dit is gehoorbescherming. Nou, volgens mij zit ze erin. Versta je me nog? Ja, ik versta je nog. Dus eigenlijk is het nu wachten totdat we een opdracht krijgen. C11 en ook C13. Dat zijn twee vliegtuigopstelplaatsen. Ja. Die wij met de hand moeten marshallen. Dus eigenlijk is hier geen mogelijkheid toe om daar een systeem neer te zetten. Oh. Ik hoorde Charlie 16. Was dat correct? Oké. Ik zal het eerst even voordoen. Dat je kan kijken hoe dat in zijn werk gaat. Ja. David is al aan het werk, want het vliegtuig is er al. Ik ga maar gauw even met hem meekijken. Hij staat op zijn plek, dus David heeft zijn werk gedaan. Was dit het? Dit was het. We geven nu alleen zo meteen nog aan de vlieger dat de wielblokken zijn gelegd. En dan is het voor mij klaar. Je maakt net wel heel veel bewegingen. Het zijn, het lijkt veel. Het zijn 5 tekens die ik heb toegepast. Je zal het zo meteen zien. Ik ga het je zo uitleggen. Afhankelijk van welke bocht hij moet gaan maken, geef je hem of je geeft hem rechtdoor aan. Ja. Of je geeft hem de bocht naar rechts aan. Ja. Dan sla je zeg maar een kruis. Ja. Om aan te geven van stop. Je staat goed. Als hij dus tot stilstand gekomen is, geven wij een teken op deze manier aan. Dat houdt in hold position, standby. Weet je nog wat we dan voor teken gaven? Ik ben het alweer kwijt. Maak jij de bordjes omhoog. Gewoon goed echt omhoog. Omhoog. Ja, ja, inderdaad. Eigenlijk toch recht. Recht? Het vliegtuig komt aangetaxi, dus dan gaan we gaan een linker bocht aangeven. Hè? Het vliegtuig komt vanaf die kant. Aangereden, en ik stop ze. Ja. En nog langzamer zwaaien. Ik ga hier richting kruis. Rechtdoor. Ja. Gewoon een bocht maken. Bocht maken. Dan weer rechtdoor. Weer rechtdoor. Gaan we nou een kist voor mij uitzoeken? Ik ga aan de koepel vragen of we een kist kunnen gaan marshallen. Ja. Als deze kist van deze opstapplaats weg is, zal ik je laten zien op welke stopstreep die Scandinavian geparkeerd moet gaan worden. Daar gaan we dan. Hij komt zo meteen het hoekje om. Op deze... Hier, oh ja. Hier moet je stil komen. Oké. Okay. Geef nu maar rustig aan de bocht aan. Ja, heel goed. Heel goed. En wel juist heel netjes op het streepje heb geparkeerd. Kom bij. Subliem. Wow. Hij staat goed. Hij staat goed. Meer dan perfect. Wat ontzettend gaaf was dit. Leuk hè? Echt heel tof. Dan heb jij een wereldbaan zeg. Fantastische baan. Ja, echt heel tof. Ja. Heel hartstikke bedankt. Echt super. Graag. Dankjewel. En ik hoop dat ik nog een keer terug mag komen. Je bent altijd welkom. Ah, super. Altijd. Wat een gave opdracht was dit. Ik heb gewoon een vliegtuig mogen inparkeren. Super vet. Ik hoop dat ik de volgende keer weer zo'n vette opdracht mag doen. Wil jij er een voor me bedenken? Reageer dan hieronder. En wie weet, ga ik het de volgende keer uitvoeren. See you at Schiphol. Namens de collega Marshallers van de Marshallster, het zag er goed uit. Ja, het zag er perfect uit. Zo, hier kan ik maar werken. Geen probleem.